hier. Onze Lion die ambtelijke post van Zuid-Afrikaanse nationale span. Dat is drank om, niet waar? Kijk! Kijk nou, kijk daar! Ik krijg weer maar op mijn knieën weer. Zo'n lustgevoel is nou zo groot tonen. Ja, maar het is zelfs promogen wat nu aan. Kijk je daar wel raar aan tegen. Die is ook een lotje niet. Ja. Mooi niet gedaan. En die bokken komen van hier in gedaan, dat was wel broer was. Laat het maar aan die spelen. Some people are rather pleased. En kapot, wat? Gratis joh. Castro City Exchange, one technology. Ja. Die Fox is komen man. Hij dan gedaan. What's it like experiencing total control of its effortless power? What's it like acquiring prudence? Die loopt zeggen, die loopt. Ik ben er lang 100 kilogram sport. Oh, beter. Dus met het praten met elkaar, stijlen, Willy, blijlaag, Willy, kan helpt niet. Dus allerlei communicatie, maken we eens gesproken op. Hier zal het onder de plank dat je er ook kan. Hij is ook nog kan. Kijk daar. Hij is niet blaas, iemand we gaan het drinken. Hier 3D. Ja. Maar hij ook nog een heel wat jong kan. Maar laat hem nog, want hij wordt kunnen drinken. Wees kan dit niet kom eens aan dit toch, hier uit de klikkeringskoppen dan die lijkt al een kleine opkant geweest ongelukkig. Hou dit op. En dat lijkt allemaal als we de 3 was aan het horen. Onzicht te horen, het is nog gekomen, een keer per mensen. Maar die laatste Pieter zo drie zijn. Dat wordt leuk. Johnny Hills. P.S. Hills. Dat krijg je door ons. Zwak verstand bij de personeel springers, altijd geld heeft zijn naam van anders ook Jannie Breed achteraf. Weet die merken van je moerman? Heb je merken van niet? En dan gaan we niet wel. Kijk. Ja, en zeg maar zelfs met die met de tiener heb ik nog niet meer gehad. Zijn maat de moeder een paar dingen die blijft zich waken met je nog. Help, geef een paar boerbokken. Kijk. Hè? Hij geeft een prijs voor branden. Hij blijft me zo. En die reis dan ook dan. Hè? Hier gaan we dan opspringen. Boerman. Waar ga je hier? Waar? Kijk. Als we hier hebben, dan wel als Oi, dat is een nice doel. Hier hebben we alles toe. Dan moeten we ons maar proberen scoren hier. Goed, maar we drijven al. Nou, dat is ook voor hem daar. Maar nou is het niet voetbal, we zelf pakken we het altijd al. Ah, dat zal eerst straks komen. Ah, Man zonder die bal verloor. Heel correct, Australiërs. Val dan heel veel ook aan weet maar even, zullen we niet ook. Want ik was hier. Ja, weet maar even proberen. Als wordt daar wat wijs daar is super voetballers. Kijk, wij zijn alweer aan die bokken. Hé, wat die schermen nog eerst beginnen en wij zijn aan die bokken. Kijk. En wij zijn aan het doen. Ik wil een strafkop geven. Wij gaan ook die strafkop geven. Wat is mooi? Wat stoppen zijn Afrika? Wat zei je? Hoe krijg je die? Hallo, donkey.
David Wilson nou op de grond die bal gespeeld. Ai, schön. Ou nasie, o fok asseblief. Kan hy dit eenmaal raak gesien as die weer? Nou doe ik ook. Kijk. Trek hom langs. Ja, die bal kan spel waar die David Wilson terwijl hij op de grond is. Hoe zit het daar? Zo verder is daar Pieter Bonnerie buiten beeld. Paarden ontvangen. Nee, maar maak het uit in de bak door. Als Anna de Sneeuw weer naast wordt al. Afrika kan achterbeeld met 2 punten. Kom nasie, o dom. Dat is niet eens een op het kop. Dat is nog niet wereldberoemde nasie geweest. Naast wordt er niet lang professioneel systeem was in de Australië. Ja, dat team van Rijnsman had schop. Schittermaller. Wat ze dan? Wat ze Misschien bij de beeld aan die Niet meer lekker hoor. ruimte maar. No problem. Bob Jones, line-up van het voorraadschop. Laat de tackle. Schols, dat kan hij nog gooien. Niet, hij kan hem niet gebruiken. Ja, het is veel anders. Bijna wat al verder geweest in Australië. Maar die bliksem is meer is wat hij dan is. Wat wordt Brian? Jullie maar een beetje wat wordt Brian? Oh, donker kerels. Elke kant kan hem net niet die bal op je Wallaby, dan gooit dan meester niet slim. Dat je wel moeder in. Maar die rem het aan, man. Die rem het aan, wat dan? Rem het aan. Ja. Je moet dat je nog gedaan. Ja, kijk, jullie ze maken het ja, nee man. Waarom de strafschop? Laas is alleen nog anders nou wel iets. Ja. Hulle laas staat op Kom op weg maar. Nog één grip. Nog één grip. Ja. Als je bokken opleggen, hebben we wel. Maar niet te veel. Robert de Cruyère. Nog weer laat gedaan. En laat gedaan. Naast Gutta. langs voorbij. Oh, Toen is die karren de bokken spijt aan gebleven. hulle moet maar kom maar uit ons skop nou. Nick Van Jones. Deze met de goal. Get in om kan. Exporten to die. Wow, get on the Ja, nee, goed ik keer chance. Hij geeft er al een breedbok. Alle bokken aan de grond. Simons waren die koers samen. Hè? Dan kom ik nou naar Arsenal. Het heel gewoon verklaarbaar is op jullie staan in de 16 minuten speeltijd wordt. Dus dat gesproken niet vals bij voorwerp, die uitgesteld is van afkomt. Gewoon opnieuw En dekken. dus ja, ik ga even van worden. Ook ik kan kom nader. Die spandokter. Er is altijd wat deze kans. Nog een Zeeman. Leuk en drie keer zat hem opgaan. Luister naar de pluisje, er is altijd. Ja, ik zit maar even tonen. Nee, dat is recht. Dat is misschien een vier wat het zeker is. Ja, niet weer. Robert de Vries, kijk naar van zijn pad. Ja, allemaal wat door. Was het? Dat gaat nog niet krijgen. Dat is niet. We hebben fase 4 fase. Bij. Robert de Vries gaat net op die bal vallen. Wat een schitterende spel. Wat een prijsspel te zien in Australië. Ze sprongen op een leer om die bal bij te werken. Hij is hier op Kokko. Ah, daar nog. Nee, en dan gaat onder de red. Nick Van Jones. Warren. Bernard. Weer beschikbaar. Zuid-Afrika kan niet bekosten van buitenkant. Hij was Police Smit. Police Smit wat recht van zijn. Maar ik weet voor je komt. Kijk hier voor zitten. Ik weet niet hoe Dit is eerst van de Zuid-Afrika vandaag klopt. Nee, die kan wel zijn. De Priya was Get down. Dan gaat hij weer de prijs eraf. Wat moet je doen? die bal afspelen. Wat is dat? Nou weet je alweer. Nou weet je alweer. Zeg, bokker is alle daar eens wel mogen doen. Achterlijn weer. Warren.
Dat wil kan hem niet. En zijn boeren. Geef hem 3 blaaien en die bliksem. Opdracht je gezien dat? Beetje geluk. Ja, hij oppas op niet daar, heeft gezien? Hij oppas op niet aan zijn bliksem te kraag, heeft gezien? Maar hoe ligt nog genoeg? Nee, maar hij oppas op niet aan zijn kraag. Dat is wel waar hij op genoegen. Ja, laat me nou scoren als het verloren is. Weet ik niet. Want je kan niet weten dat hij niet bliksem. Dat is ook van. Die game het goed gereden. Maar het is toch ook wat Bayern individualistisch speelt op die stadion en wat niet bereid is om die bal die werk te laten doen. Ja, maar jij bent bokkel. Om een bal dier te staan. Nee, maar hij bent bokkel. Ik klom kak wat hij praat weer. Weer laai moet keer. Ja, Daniel. Wat joh. Krijgen, verkeerde kant. Weer een verkeerde kant. Dan hoor, ik ga niet 2 verkeerde kanten, ik ga nog eens 3. Ik ga nog eens 3. Ah, zijn boer. De deel voor de achterspelers opzet van in de kader. En visie. 2 euros van die verkeerde kant. Jimmy, maak die eerst alsjeblieft. Nee, ik kan er niet beginnen van. Wat dan? Wat dan? Waarom van die verkeerde kant op? Kijk daar. Kijk daar. Verkeerde kant al die bal in. Weer een verkeerde kant van die bal. 2. 2 en ik ging 3. Ga weer mijn baas en boer, man. Gaan wij hier met die coach. Ja, verkeerde kant. En dan komt nog een verkeerde kant, hoor. Laat ik. Nog een verkeerde kant. Ja, dat is meer, man. Dat is brief, man. Ik heb nog niet met gedaan gezegd. Als ik jullie kokken recht, dan kun je ook nog tegen me doen. Wat dan nog vooraf? Wat is het probleem op spankament je toe op bokkeren? Nee, maar dat is. Nee, maar dat niet in. Wil je delen? Dan denk ik praat kakken te jij ze fokken door zijn. Alles in Afrika doorgaan, de stierbakken Mandela, maar die ANC op een plek zitten toen loopt gefokt worden aan de andere kant. Dat is al. Die vallen, dat is een kapschool. Ja, nu. Ja, maar Afrika in strafschop aan de kant van naast Gota die kant uit. Naast Gota. Dat is dan met de rustprijs gekregen van Henry. Leuk is zo. Ja, meneer de 3 rug meer. Mark Jones. Dan de mij ook nog goed. Peter Henry ziet ik heb hier niet wordt, maar aan de Zandberg was het nummer 2 op zo'n in de avond. Pieter Hendricks. Ik heb er niet uit. Jullie? Ja, die boven wat in hier. Komende weken dus zal ons afrachtingsmethodes en ons internationale vlak is zo belangrijk dat ons leer van die doorstaat trouwens dat er 2 keer baie goed benut is deur te houden. Hij geeft er aan het transport. Heb je nog gezien? Hè? Die moerbal koribal, maar hij geeft er aan het transport. Maar ze moeten paar dingen proberen die niet kan zien. Nee, maar op Zuid-Afrika hadden die tekenen gekregen, vrijschoppen. Waar zit 32 Uit de bal spelen, hij moet voor een beweging. Ja, dan kan je een kans hebben. Alle krijgen die Jonas een bal. Dat is waar je ook verkeerd is. Wie denkt dat tegen een andere gaat op gaan. Krijg je wat hij doet. Krijg je wat hij doet. Dat is waar je ook verkeerd is. Ik heb een andere meteen daaromheen gehad. 26 jaar oud. Zij behalve al alleen speel. Italiaanse ouders. Je hebt 2 flanken. Die ene speelt vast, die andere speelt los. Jouw vaste flank wordt voor hem gedraaid en hij moet die bal los, dat hij beschikbaar gesteld wordt. En dat is precies wat bal doet, maar hij wordt elke keer gestraft. Die scheidsrechter moet het omgekeerd, dat zijn momenten om kind daar zo. Graag, ik word gegrepen.
gaat. Wat deed je? Eerlijk. Zit er niet in. Ik haal me niet af. Jij zei ik heb 3, Ja, ik ga mee met. Wat ik ga leren. Michael Lina. Jij zei ik heb Later wel een water. 3 out of 9. Jacobs is verwijzen aan. Die voorstel dat ze afgaan maar ooit op weer op die veld geleid. Kun ik daar wel zo'n De straat heeft vandaag 6 kampioenen gespeeld. Ja, ik moet zeggen, wat een talentvolle span. Dat het ons vandaag bewijst, totale voetballers nodig. En dat is die wereldkampioen. Zuid-Afrika is laatst goed weer naar buiten komen. En ons hier op Nieuweland. Op een zondag. Op zaterdag, man, is het zondag niet. Jezus getreden. Wat is nou? Mari? Wat is er? Jezus kan geen boek. Mari, ga maar erg over deze hier. Nee, ik is tuk. Dan vat maar naar mijn uitling. Nee, ik ga daar even. Als je nou zo aan dan vat ik die bakken. Nee, maar je... En die nacht kom ik 2 en dan zijn nog 2 op pad. Ja, je ziet die gekeken. 4. Wat is nou maar? Lees nou Jimmy zegt. Wat Jimmy de Heide? Hij stuk zegt gratis. Ik was nog heel tijd op hier. Hij zei mos. Nee, dank je. Ik wil aan bij. Hij slikker is zo, we gaan niet. Hij zei ze morgen achterkomen weer graag geslikkerd. Oom John. Wat sê oom, wat dan niet sê dan nie maar dat ons Ik hou weer daar. Net krijg ik in mijn kop. Wat even wat? dat die oom John drink vandag baie hoor. Nee, wat? Jy hak vas om drink. Nee, wat? Ek sê luister eens na. John drink dan nog niks. Baie, ek gaan nou al. Daar is mijn vrouw in bakkie. Hij is al een rinkje in bakkie. Mijn schoonfamilie is zo'n stuk of 6. Even net by my. Hoor je, het mijn bakkie koos nog niet gekomen van hulle. Ja, apteker. Ja, dat is een gestuur, maar die brein is ons klein hier, weet. Is dat steeds? Ik kan me aankrijgen. Hoe kom hij hier nog? Net niet zo. Hoe is dat voor die? Maar ook wekken zelf gaan. Nee, wat? Jimmy. Hij zei monster dus op die bank, hij zei nee, kan niet kan. Jimmy, kom ik je vertellen. Ek is nou nie. Ja, advocaat die Dat sal fucking moer wees as hulle sal aan. Ek sê. Ja maar hulle hang nie meer jong. So wat is dat? Wat dan? Dat is 20 jaar goeie gedachte. Ja, loop hier onder. Nee, wat? Ja. Ek meen hier dat hierdie wat se naam, hy dokter en sy vrou dan op ons het vandag. Jong, dis 'n helse bedrag. Hy het amper R100 gevangen. En dan hy wat? Ja. Iemand iets te doen. Die sê sy dit eendag met die sê ry. Dan gaan jy weer op. Ja, hoe sou jy dit gebrand het? Policeman het weer behoop daar. Dat is 'n sonnige skerp. Dat weet hulle sê nie maar ek sê maar dit staan net op die pad. Die skomber net. Sê my jou wat? Nee, wat? Ag hier hy lei nie op my. Jan. Kom kou. Lorry weet nie wat hy gemaak het nie. Ek het van kabel lorry wat ek gaan doen. Dis gaan daar by so op die bank. Dat is ook hierdie ding. Daar daai kant waar jy hulle gaan. Ja, ek wil brug op kan jy moet. Ek het nog ek. Waar sou jy die man is skaars. Ja. Dat is so op sy tyd. Dat is so goed dat jy so baie blik terug. Nie terug draai ry. Louis. Ja, maar jy dan nog alles maar laat moet ek bly speel daar. Die man is so baie. Louis. Nou, jy was baie skyn nou. Ja, baie dankie vir alles my maar. Dit is plesier om jou weer te sien, hoor. Maar ons sal maar nog weer by mekaar uitkom. Ja, sal. Voorheen. Hoor jy, met ander woorde, dit is nou totsiens. Nou sê net vir ons totsiens daar. Ja, tot ziens my maar. Tot ziens. Maar nie vaarwel. Louis, ek hoop jy kom reg die kant. Dankie nie ons. Louis, Right my maar. Don't meneer hier aanklappen. Hij heeft ook weer rims. dan nie maar. Moet net in sy julle vat hier. As Ja, ik sta zo op zij. Ik sta op zij. De man gedacht te krijgen. En die daar fliek gaan kijken of gisteravond. Nee, ik heb net na Jong, nee, daar. Amper ze iets beloofd. Nee,
Jy sê vir my. Amper iets. Jy daai lang mense. Wat skil jy vir daai? Man, ek het nie gekyk nie. Ek is nou te haastig. Nou, wanneer jy gesien het dan Ja, ek sal jou net bel laat. As jy glo. Hè? As jy gesien het, sal jy glo. Ja, maar moet jy nie terug weet. Maar die tweede. tweede Wees hier. maar jy sê nie tweede van watter maand nie. O, Hier, dit is een lekker Hierdie mens. jaar, hè. ek wil hey. Is daar met jou Ek wil nie meer die tweede geleentheid. Hè? Marie, hoor ek daai vrou mense nie gee hierdie vleis afskil. Wat maak hulle maar? Nee, ek wil nie eet nie man, ek Geef vir hulle 'n bietjie daar. moet 'n titbit kry. Jy krap alles om, man. Ag nee, daai een. Wat jy wil hê, man. Nee, daai een is ook te groot. Ek soek 'n murgbeen man. Almal is verkeerd. Hè?